Henk de Jong, de Duitse zezen, wir haben es geschafft. Is dat ongeveer het gevoel wat hast? Ja, zo'n gevoel had ik wel. Ongelooflijke trots ik. Ongelooflijke trots op die club, op de spelers als eerste natuurlijk. Geweldig. Maar op de hele club, maar op de supporters. Onvoorstelbaar. En we hier de eerste man, de 12e, de 13e man. Of van mij hier de 14e man ik nou. Ja, we konden net mijn stuk. Hè. En dat doet het publiek mee ons. Wat een wedstrijd weer dit. Want ja, zijn we toch eens eigen spul. We vallen aan, het mat verzwaar gewezen. Je hebt niks bijzonders dienen en toch geen wat bijzonders dienen. Ja, maar wat ik zei, wij zijn altijd met je staf. Hè. Hoe kunnen we wedstrijden winnen? En dat wil het publiek hier ook. En dat was verliezen. Ik wil mijn 4 jaar verliezen. Ik denk dat het publiek nog positief is wie dan. Maar wij spelen om te winnen, net om net te verliezen. En ik denk dat het voor ons wel aardig lukt is. Hè. Er komt 2 keer achter. Dat is dan toch even een domper. Wat heeft dat mij daar dienen op het moment? Daar is dan toch iets van verdikken. Nou, dat is toch tussen de vingers, toch? Ja, de tweede week een foutje van Elvis. En Elvis zit net lekker in de wedstrijd, dus ik denk dat heel ik eruit. Maar dat weer net niet straf, want dat is gewoon, ja, die ziet net goed in de wedstrijd. Maar ja, de orenmomentjes, ik die Atsu, die jongens zijn zo gevaarlijk, jongen. Dat is, de kerst niet in die oren trainers, dus mag die jongens eruit halen, hè. Maar die zijn zo goed, dus de krijgt kansen. Maar daar heb ik gekozen om vooruit te spelen. Dan had ze volle minder op de eigen goal dan als het in de kont ging. Hè. Er is ten eerste niks aan het zien. Maar de tweede, ik had steeds die spitsen op die eigen goal. Nou, ik denk dat we dat goed oplossen. Zegt Martijn Bartel op 10. Een bewuste keuze, want ja, hij had het wel eens vaker in. Had hij die toch nog positief verrast? Nee, ik had je Bartel zijn, maar gewoon waar was zijn Go Eagles in. Dat is niet een positie verder. Doe rust hij de long het lief. Doe pak die zon op. Als die zon een net kan, maar dan bed je hem oppakken. Nou, en dan mag het juiste moment mag ik die opgeven. Nou, dat ken die jongen wel. Die kan zo goed de discipline spelen. En die werkt zich het laplazen. Dat is onvoorstelbaar. Nou, ik vind het mooi dat het publiek dat zo waardeert. Hè. Bartel weet altijd het jonkje van Harkema. Nou, vorig jaar had er dus denk hulp om die Eredivisie in te zitten. En ik denk dat er nou de tweede helft van het seizoen ik een die had om ze in de Eredivisie te horen en te zitten. Hè. Dus dat vind ik wel mooi, daar geniet ik van. 12 wedstrijden voor het einde, best veilig. Doelstelling bereikt. Dan was ik wel een beetje gerust op diezelf, die sterf, maar ik op diezelf. Je met wegflikt. Ja, maar ik ben maar net via het Dwight hier bij. Hè. En, bedoel ik ook? Ja, de hele staf. Dit is gewoon voor de hele staf. Alleen ja, in deze moeilijke situatie, wat er gebeurd is, dat we dit zouden pakken. En vorige week NEC vond ik geweldig hoe de jongens dat doen. Weer echt een mannenwedstrijd. Nou dit weer. Ja, daar ben we wel trots op elkaar, ja. En die laatste 12 wedstrijden, ach, wat is het heerlijk om die lekker uit te ballen. Je kinderen hier op Treien maaien een feestje van mij zien. Ja, maar die laatste 12 wedstrijden wil ik winnen. Oh. Dus daar vind ik er niks aan. En minore staf, jongens, ik net. We willen elke wedstrijd winnen. Dat ben ik verplicht aan ons publiek. Maar ik aan u zelf. Hè. We willen punten pakken. Dat vinden we leuk. Ja, maar dat snap ik. Maar goed, deze treien brengt je hem in veilige haven. Ik bedoel, dan heeft toch een doelstelling bereikt. Daar kun je toch uitermate trots op zijn. Wij zijn uitermate trots. Dat gevoel kan je net beschrijven. Het is een beetje hetzelfde als voor hier met kampioenschap. Zo'n gevoel hak. Ja, hakt het zo diep? Ja, dat zit heel diep. En ik gewoon voor deze club, voor deze mensen, dat vind ik gewoon prachtig. Dat je daar een bijdrage aan levert, ja, daar mag je wel trots op zijn, toch? Ja. Maar in dit geval dus even trots wezen. En 22 april gewoon weer dat je nooit in Feyenoord. Zo is dan ook wel weer. Ja, maar dat komt ik meen die maken we samen doen. En, dus dat komt ik steeds weer op mijn paard. Maar voor de jongens moeten gewoon even lekker leven. En Fiona gaan weer een mooi feestje bouwen. Dus ik denk, ik ga een chauffeur, neem een lekker drankje. Gewoon normaal doen. En dan zetten we mooi weer in over een weekje. Lokwenske trainer. Ja, dat is veel aardig, mag ik zeggen. Dank u wel, Geert. Martijn Bartel, kun je je gevoelens omschrijven na deze exceptionele avond in het Cambuurstadion? Nee, kan ik niet. Maar ik ga mijn best doen. Ja, het was fantastisch. Van tevoren weet je dat het een moeilijke wedstrijd wordt. Je mist ook nog een aantal spelers. Maar goed, we hebben een brede selectie met hele goede spelers erin. Dus ja, we doen het met de jongens die we hebben. Gevolg daarvan was dat ik wel op 10 kwam te spelen. Maar ja, je gaat met alle goede moed ga je die wedstrijd in. Henk de Jong heeft het goed neergezet, heeft ons voorbereid op een lastige avond. Nou, dat werd het ook. Maar ja, we zijn er altijd in blijven geloven. We hebben goed gevoetbald, denk ik. Nooit opgegeven. En ja, wat voor gevoel je dan aan het eind hebt is fantastisch. Want je weet ook dat je nagenoeg veilig bent. En dat je nog een jaar Eredivisie gaat spelen. Dus ja, mooier kan het niet. Nee, nou je zegt het al, plotseling moet je op 10 acteren en je groeit uit tot man van de wedstrijd. Ik zeg volkomen terecht 2 doelpunten, maar wat heb jij gewerkt, wat heb je gesleurd, wat heb je gedaan? Dit past je wel. Ja, nou ja, mijn voorkeur gaat uit naar de spits. Maar goed, wat ik net al zeg, we misten een aantal mensen. En waardoor ik op 10 kwam en dat ging vandaag inderdaad goed, denk ik. Dus ja, het past me wel. Ja, ik kan ook op 10 inderdaad, ja, maar misschien een luxe probleem.
Nou, niet te bescheiden hoor, dat hoeft ook niet. Maar dat is niet wat je ambieert, begrijp ik dus. Nee, ik speel het liefst in de spits. En ja, zet me nog 5 keer op 10 en dan is de vraag hoe het gaat. Maar vandaag ging het heerlijk, dus laten we ons daar even aan vasthouden. Nou ja, en in de spits of op 10, je scoort wel 2 keer. En dan ben je weer de spits, maar dan scoor je gewoon. Ja, dat is ook zo. Maar goed, wat ik al zeg, hij heeft meerdere keuzes en de trainer maakt die keuzes en die maakt goede keuzes. Dus dat doet hij hartstikke goed. En ik speel waar de trainer me opstelt. En dat is zo'n wedstrijd. Ik bedoel, het is een bijzondere avond in het Cambuurstadion. Realiseert iedereen zich. Want hoe die wedstrijd zich ontwikkelt. Het vloog alle kanten op. Dan sta je weer 2 keer achter. Dan kom je uiteindelijk weer voor. Wat een spanning. Hadden jullie die spanning ook? Of jullie leken er vrij relaxed mee om te gaan? Ja, spanning in een wedstrijd valt altijd wel mee. Het is meer even je kopje erbij houden. Hè. Tactisch goed neerzetten. En inderdaad, ja, als je 3-2 achterkomt na rust tegen Vitesse. Een club die gewoon heel veel kwaliteit in de selectie heeft. Dan weet je dat het lastig kan worden. Dus dan weet je dat je een schepje erbij moet doen. En ja, spanning niet echt. Maar je weet wel dat je geen meter kan opgeven. Nou. En dat je moet blijven werken. Ja, nou dat hebben jullie gedaan. En dan wordt het 4-3. Dan komt er 5 minuten extra tijd bij. Dan gooien ze al die lange mensen naar voren. Ja, dat is billenknijpen. Mooi is dat, hè? Ja. Nee, maar goed. Ja, wat heb ik vaker hier voor de microfoon gezegd. Elke wedstrijd die je speelt is een feestje. Dat zeggen wij, dat zegt de tegenstander. Het is misschien een klein stadion, maar het is wel gevuld met knotsgekke supporters. Dus dat is hartstikke mooi. En plus de kwaliteit die we op het veld hebben, maken gewoon een hele mooie avond hier zo. Jullie zijn gewoon de positieve verrassing van de eredivisie. Want jullie hebben een sympathie afgedwongen en dat gekke gedoe met Dwight Lodewegers, laten we dat maar even achter ons laten. Jullie hebben een fantastisch seizoen neergezet waarin meer is gebeurd dan 39 punten halen. Jullie hebben je neergezet in Nederland, in de eredivisie. Dat is toch een bijzonder compliment. Nee, klopt inderdaad. Ja. We zijn er niet ingebleven door countervoetbal of door voor de 16 meter te gaan hangen. We zijn erin gebleven doordat we goed hebben gevoetbald. En Dwight Lodewegers heeft daar zeker een hele grote inbreng in gehad. Dus dat is zonde wat daar is gebeurd. Maar goed, Henk de Jong die heeft het overgenomen. Die heeft het ook hartstikke goed gedaan. Dus ook zeker de complimenten naar hem. En dat wij de positieve verrassing zijn, ja, ik denk dat iedereen daar zijn aandeel heeft. Van de bestuurskamer tot de tribune tot de mensen op het veld, de spelers zelf. En ik denk dat dat inderdaad een mooi compliment is. Ja, kom ik toch nog even bij jezelf, Martijn. Want in de winterstop mocht je weg. Je wilde niet weg. Ik zei, ga hier blijven. Je flikt het gewoon weer, man. Wat moet dat een geweldige overwinning ook voor jezelf zijn? Ja, inderdaad. Je moet nooit opgeven. En dat is het makkelijkste om te doen. Maar als je opgeeft, dan is het ook gelijk klaar. Dus dan kan je niks meer gaan doen. Dus nee, je moet altijd in jezelf blijven geloven. Dat heb ik ook gedaan. Ik moet wel zeggen dat ik heel blij ben dat het er ook uitgekomen is. Ik bedoel, ja, ik denk dat ik gewoon een top tweede seizoenshelft heb gehad. En dat ik zeker van waarde ben geweest voor de club. Dus ja, daar ben ik blij mee en ook hartstikke trots op. Feestje? Een kleintje. Ja.